ben Jan-Willem van Delft, ben 37 jaar. Ik woon met mijn vrouw en kinderen in Hilversum. Ik ben jazzpianist. Voor mij is muziek een manier om mijn hart te delen met de wereld. Maar het is ook voor mij een manier om dingen te verwerken. Voor mij is muziek, geeft troost, verbinding, vreugde, liefde, hoop. En als ik naar muziek luister en als ik... Ja, ik hoop ook dat als ik muziek speel, dat dat ook weer op die manier de wereld ingaat naar mijn publiek. Dus mijn muziek, als ik dat omschrijf, dan zitten daar lyrische klanken in. Melodieën zijn belangrijk, maar ook grooves die ik dan haal uit de funk of uit de pompende, shuffelende black gospel muziek. Of bijvoorbeeld uit de Afrikaanse roots. Het Metropoolorkest heeft op mij een enorme indruk gemaakt toen ik in een periode van overspannenheid de cd van Stef Bos luisterde in een ander licht. Sowieso zijn die teksten raakten mij heel erg. Maar ook de manier waarop het orkest de teksten tot leven bracht. Ja, die heeft mij heel veel heling gebracht, die plaat. Dus daar ken ik het Metropool van. Daarnaast is een bevriende kennis van mij is ook vriend van het Metropool. En dankzij hem kon ik een aantal keer bij een concert zijn. Vorig jaar onder leiding van Vince Mendoza. Dat was ook onvergetelijk. Het orkest gaat aan en meteen zit je met dik kippenvel. Ja, zo'n orkest is dat. En verder ken ik het Metropool van de onnoemelijke hoeveelheid platen die zijn gemaakt. Waaronder bijvoorbeeld met Rogier van Otterlo en Louis van Dijk, Pim Jacobs. En natuurlijk ook... de Grammy Award winnende plaat Silva met Snarky Puppy. Dat is ook zeer inspirerend. Dus ja, het is zo'n lange lijst. Wat mij betreft is er geen enkel ander orkest zoals het Metropoolorkest. Omdat ik twee elementen heel erg herken. Dat is namelijk het vakmanschap om zo goed mogelijk je instrument te beheersen. Ieder voor zich, dus een enorme smeltkroes van talent en kwaliteit. En daarnaast de passie om met elkaar iets waanzinnig moois te maken. En dat niet alleen, maar ook in allerlei verschillende stijlen, grooves, toonsoorten, tempo's, maatsoorten, werelddelen die voorbij komen. Ze zijn altijd op zoek om de verbinding te zoeken naar hun publiek, maar ook naar elkaar en ook naar degene met wie ze samenwerken. Dus ja, ik kan alleen, en dat zijn ook karaktereigenschappen die ik zelf heel erg belangrijk vind in de muziek. Waardoor ik enorm uitzie natuurlijk naar een samenwerking. Want ja, dat is iets waar ik alleen maar van kan dromen. Maar het gaat hopelijk waar worden. Ja, natuurlijk een hele lastige vraag is... Waarom moeten jullie op mij stemmen? Eén, om mijn droom waar te maken. Ja, wat hebben jullie daaraan? Nou, dat ga ik nu vertellen. Ik gun mijn muziek ook een breder publiek. En ik denk dat meer mensen die muziek mogen horen. Om die reden dat ik geloof dat het hoopvolle muziek is. Geïnspireerde muziek. Ik denk dat... dat die samenwerking met Metropool, ja, die is voor mij goud waard. Maar misschien dat het ook wel een wisselwerking heeft. Dus daar hoop ik op. En daarom moet iedereen stemmen. Want ja, dat is de enige manier en mogelijkheid om straks kans te maken op de samenwerking. Ik ben heel blij met de actie. Omdat het ook mensen die nog niet zo bekend, artiesten die nog niet zo bekend zijn... ook een kans geven om samen te werken met het Metropoolorkest. En dat is geweldig. Dus ja, in die zin heeft iedereen evenveel kans. Het is natuurlijk een beetje gevaarlijk om te speculeren over wie zou je willen dat zou winnen als je zelf niet wint. Er zijn heel veel zeer gewaardeerde collega's staan er in die lijst. Dus ik heb al een aantal gezien waar ik... die ik hoog in het vaandel heb staan, waaronder bijvoorbeeld Fusion Band Seraf. Ik heb ook samengewerkt met Nicoline Power. Ik heb Thuis Nobel in de lijst hier staan. Er zijn heel veel hele goede artiesten. Sherman Rouse staat erin. In die zin gun ik het
de mensen die ik ken. Maar ik gun het ook iemand die, ja, die nog niet zo bekend is. En om die reden iemand die wat minder bekend is, zou ik zeggen.